De bibliotheken in de regio binnen lang om weer open. Door een nieuw computersysteem binnen de 14 bibliotheken in Noord-Friesland een week na de versoepelingen wel los. En dat was die echt. Echt geweldig om iedereen weer terug te zien. We hebben de afgelopen tijd wel een afhaalservice gehad en dat werkte prima. En we hebben ook nog de 70-plussers gebeld. Dus we hebben best wel goed contact gehouden met de klanten. Maar het is gewoon heel fijn dat we weer gewoon hier kunnen rondkijken en kunnen genieten van alle boeken die we hebben. Een van de bezoekers is ook meer dan op tijd, maar de opening van de Biep in de Westerheen. Het viel geweldig om, want ik had een jelle gemist. In december ga ik de laatste boeken ophalen. Nou, ik dacht, ik kom nooit meer aan. Nou weet ik dat weer niet. Ik denk, wat even in. In de bibliotheek gelden natuurlijk ook nog heel de coronaregels. Om alles in te richten neffens de regels, wie wil een aardige put. We hebben alles in gereedheid gebracht en we hebben dus ook registratieformulieren liggen die ze moeten invullen. We hebben alles schoongemaakt en overal staan schoonmaakmiddelen en alles. Dus daar zijn we wel even mee bezig geweest. De AHL-service had ik van nieuwe invalshoeken bij lezers zorgen. Zo verneemt ook de bibliothecaris. Ik heb wel eens gesprekken met mensen gehad dat ze zeiden van ik wil even iets lichts. Ik heb geen zin in zware dingen nu. Maar ook mensen die bijvoorbeeld zeiden van zoek maar wat leuks voor mij uit. Ik heb wel klanten gehad die daardoor zeiden van wat leuk dat je dit hebt uitgezocht. Ik lees nu ineens iets heel anders.